K-weg. De K-weg war voor 7 jaren die go-weg van het ganze jaar. Die manslui schneeën door de horen, misschien maar 5 maal in het jaar. Die lui, die deden doen nog vasten. In die tijd was dat ook nog streng. En voor zichzelf te werken moesten, die worden doen nog vet en lang. En gründonnerstag in der tijd, die glokken vloogden dan zo wiet. Zagen de kinderen in de droom, de glokken vliegen dan naar Rome. 2 dagen hoort man dan geen klokken, die waren ja naar Rome vertrokken. Porsche komen ze dan weer, brachten voor de kinderen eier. Met klip-klap trok de jongens dan en klapperde zo sterk het kan. Die lui die wisten dan bescheid dat naar de kerk aan jeder gaat. De kuster komt met het pelmke, hij zegende dan hoes en lui, beide ook nog een klein zelmke, kreeg de eier dan daarbij. In de gaard wordt dan veel gedaan, die weg die schien niet om te gaan. In die weg wordt ook niet gevried, zo wordt het in de oude tijd. Wenn de K-weg was voorbij, leefden op dan alle lui. Iedereen kreeg dan weer moed, het vroeger zat hem in het bloed. Wenn dan de Porschglocken luide en de Schwelpkes nesterboede, aan de zeelder troch de kuster, komt me vuur, es wordt juster.